En dan is het wetter koud en dan komt het wetter, dan ruimt het uit en terug een beetje. Krijgt als je bij mij in Haan zo'n begin van de middag. En dan heeft het door een stevige wind, nog altijd nu het oosten naar het zuidoosten waait. En dan is het gewoon jest. Maar dat jestwaar kan ik nog wel eens plakmaatje van, maait iets zwaar. Nou, ik denk dat er wat onsteert te komen. Misschien een beetje oerdreun zijn, maar het lijkt de komende dagen wel maait te worden. Zij is het nog net, moon ik nog net, maar vanaf vreed wel. Wel, de verwachting. Allereerst maar even een joen en vannacht bewolking. Eerst nog eens even rein of lichte rein. Dat is een droge periode. Letter vannacht komen ze op een bui en een temperatuur. Ik denk zo om het bij de zon of 8 graden heen. De wind komt uit het zuiden waaien, is zwak of matig, maar die wordt letter in het kustgebied alweer vrij krachtig, krijgt 5. En dan morgen. Ja, we beginnen met bewolking, misschien een buikje, maar dat stelde ik niet al te vol voor. In de middag vooral, de zinnen erbij en de temperaturen zomer erbij de 12 graden heen. De wind matig en krachtig uit zuidelijke richtingen waait. Het vooruitzicht. Toonsje, een droge dag, met zinnen. En ik denk dat we toonsje uitkomen zomer erbij de, nou, toch wel zo'n 13, misschien wel 14 graden. En hetzelfde geldt uiteindelijk zeker voor vrijdag en sneeuwen. Maar temperaturen om bij de 13 of 14 graden heen. Flink wat zinnen. En dan is het zo'n 2 graden te warm voor de tijd van het hier. Maar dat kan plakken misschien wel 15 graden worden. En dan is het 3 graden te warm voor de tijd van het hier. Dus kunnen we zeggen, het wordt nog even maaitijd in de jest. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.